Frieske hutfietsclubs werken aan een gedragscode om ongelukken van te komen. Uit onderzoek toch blikken dat het al fietsers dat ongelukken op het dik rijdt de laatste tijd verdubbeld is. En ik ben de verwoening slimmer. Frieske clubs maken je afspraken door het dragen van een helm en hoe me te passeren. De 22e editie van iPop is een succes geworden. Er kwamen woord 2000 bezoekers op het Friestalige popfestival Au. iPop vindt al hier een plak in Nederland. Alle verenigingen uit het dorp leveren vrijwilligers. Er beginnen op het terrein 3 podia. Met tussen 2 en 10 uur optreden waard. Door onder andere de Hoenekop, Dietwa en Pieter Wilkes. Bij een ongeluk op het Dragsterplein in Ljouwen binnen vermoord waar mensen verwoenen rekken. Op het verkeersplein sloeg een auto over de kop. Er was een heli oproepen, maar die hoefde net te komen. Beide slachtoffers zijn mij onbekende verwoeningsoorbracht naar het MCL. Toen en vannacht droeg waar, opklaring, zijn kans op mist. Het werd zo'n graden. Morgen een simmerse dag, maar flink wat zinnen. De temperatuur kan uitkomen op een graad als 20. En de eerste wien is zwak ontmatig.